Richard Jong is geboren in 1911 in Tsjechoslowakije. En in 1942 kreeg hij een oproep om deel te nemen aan het Duitse leger, maar dat weigerde hij. Hij pleegde sabotage en kwam in een gevangenis terecht, maar wist te ontsnappen en vluchtte richting Nederland en bedaarde uiteindelijk in het Skar en kwam bij het verzet terecht. Hij gaat bij de Nederlandse binnenlandse strijdkrachten en tegemoet met een uit zijn jongensgeer zet hij zich in en helpt hij het Canadese leger op 15 april 1944. En Richard Jong was heel fanatiek en die wordt de meest gevaarlijke klussen wil doen. Dus hij zei, ik ga op verkenning uit. En uiteindelijk is dat hem fataal geworden. Hij is of omkwam door deersketten of omkwam door granaatscherven. Nou, het is zo bijzonder omdat zijn helm hier leidt en die leidt voor het monument. En elk jaar gaan alle boppenbouwleerlingen van beide basisscholen hierheen om te herdenken. En dan staan ze met z'n allen om dat monument en lezen ze een kransdeel of bloemen. En dan staan ze daadwerkelijk bij die helm en die helm is beschadigen. En dat maakt het heel concreet en tastbaar en het komt het even heel dichtbij.